De drie dwarsbelangen die het voelt zien alleen nog de verfriesking van haar dorpsnamen binnen, willen graag 1 juli inspreken in de gemeente hier. Burgemeester Kramer leidt uit waarom dat net kan. Tongersje 8 juli stiet eigenlijk volslijn in de teken van de Frieske plaknaam. En dat is het moment om jou wachten om dan in te spreken. Tongersje beginnen we om 1 uur. Dat is een tijd dat de meeste mensen nog gewoon het werk binnen of op squala zitten of zo wat. En dat is ik net zodanig bekend. Dus we zijn van spreken we alle in op die dag van de behandeling. Dat is ik normaal, dat doen we oorzaak altijd. Ja, en als je je mening van tevoren kenbaar maakt, dan zijn er tig mogelijkheden. En ik zeg dat ze daar romgebroek van maken om hun mening kenbaar te maken onder iets lijn. En begrijp je dan dat sentiment wat er om die plaknaam sowieso heen hangt? Nou ja, het is altijd mooi als de politiek libbert. Het is mooi als burgers wat vinden van wat de Rie besluiten zal. En daar een mening over heeft en dat kenbaar maken. Daar is het om te doen natuurlijk. Als iedereen achterhoek iets zit en zegt nou het interesseert dus net. Ja, dan doen we iets net goed in dit land. Dus dat mensen belutsen binnen bij de politiek is hartstikke goed. Ja, en bij die Frieske plaknaam, ja, dat hebben we natuurlijk vaker meegemaakt. Dat is een emotioneel iets. Mensen zijn er helemaal voor. Mensen zijn er poer op zien. Nou, en dat debat ik alsjeblieft plak vinden. En dat debat speelt om man. Kramer baant zijn handen het aan of het besluit nou wel als net terug de gemeente hier hinnen commercieel. Hoe die discussie altijd nou wel of net Frieske plaknamen worden maakt, ja, daar ging ik net over. Daar moet ze maar die Riesleden op praten. Die Riesleden hebben unaniem het besluit genomen om dat in te vieren, waarbij ze iets inbouwd hebben, zoals die dwarp die dat echt net willen en kennen. Die kennen daar onderuit om het maar even populair te zeggen. Nou, en dat is nou het proces wat sinds Singong hier. Dus ja, maar maat ik even begrijpen dat we een democratie hebben, waarbij de besluitname, weet je net altijd maar eens hoeven te wezen, maar dat je voordat het besluit finaal wordt, alle mogelijkheden hebben en ik uitnodigen worden om jouw mening daar ook goed kenbaar te maken. Nou, en dat met de mensen gewoon even doen. Stel, de Frieske plaknaam die fine trogong. Hoe komt het dan met de Nederlandse strijdnaam? Want dat is dan misschien wel een vervolg. De Aalsemerweg, wordt dat dan de Eelsemerwei? Nou, dat heb ik net begrepen. Iedereen, het gaat hier om de plaknamen. En hoe strutten heb ik er hier nog net gehad. En ik geloof net dat ze dat doen zullen, want dat laat natuurlijk net in de waai om zoks te doen. En toen we ik nog per strut een referendum houden, maar dan krijgen we natuurlijk een hele grieën man. Lid dus dat maar net doen. Maar we hebben natuurlijk namen in het Fries en namen in het Nederlands, dat maakt het net uit. Maar ik geloof net dat er hier plan heeft om ik dat te verhoren.